Op 11 november verschijnt de grote kanon van de Friese geschiedenis. In 41 thema's. Rond die tijd alle toonsjes in de Ljouwerte kranten en bij Omroep Friesland alvast een van deze verhalen over de Friese geschiedenis. Hendrik Algra wie het tientallen jaren ongevierde van de Friese Griffemeerden. Zijn leven en zijn werk rennen liek op met de ontwikkeling van deze grote groep mensen in de provincie. De Griffemeerden begonnen met een achterstaan op de hervormden, de liberalen en de orenbevolkingsgroepen. Maar wienen op haar hichtepunt, jelve de 20e eeuw, in de Nederlandse en vooral in de Friese maatschappij, een machtige groep. Algra wie tegelijk onderwijzer, historicus, journalist en politicus. Dat werk die er algemeen maar één doel. De mensen bewust maatje van haar plak en opdracht op Ierde vanuit zijn Griffemeerde uitgangspunten. Dat is hem goed slagen. Van duizenden Griffemeerden wie Hendrik Algra een man die het ruchting joeg aan haar leven. Nederland kent van ouds een redelijk grote godsdienstvrijheid. De hervormde kerken is wel de officiële kerken, maar katholieken en monisten kunnen aardig makkelijk haar eigen gang gaan. Al is het voor haar een dreig om een officiële baan bij de oorhit te krijgen. In de 19e eeuw veroordeelt dat. Kerken en steden worden loskeppelen. Maar toch blijft de hervormde kerken nog de heerskende kerken. Daar zitten de belangrijke mensen die het in de politiek en in de cultuur het voor het zissen hebben. Maar die elite wordt hield niet vrijzinniger, hield niet soepeler in zijn opvattings. En dat maskert het volk net. Er komt meer en meer weerstand in de hervormde kerkenleerders. In 1834 splitst een groep mensen hem al. En in 1886 bad hetzelfde nog eens. Beide groepen verenigen haar in 1892 en vormen de gereformeerde kerken in Nederland. Onder leiding van landelijk voorman Abraham Kuyper ontwikkelde de Griffemeerden haar daar een eigen, hechte, nationale gemeenschap. Met eigen kerken, eigen squallen en een eigen verenigingsleven. Ook de orenbevolkingsgroepen organiseren haar op eenzelfde manier. Elk krijgt zijn eigen kerken, squallen en verenigings. Maar ook zijn eigen kranten, radio en later televisieomroep en politieke partij. Zo ontstaan er allegaar pilders, zuilen. En wordt Nederland een verzuild land. Met een katholieke, een gereformeerde, een hervorme, een liberale en een socialistische zuil. Elke zuil regelt zijn eigen zaken. En onderling is er vaak maar amper contact. Krijgt in de periode dat die verzuiling ontsteert en Abraham Kuyper alles op alles zet om het gereformeerde balwerk zo sterk mogelijk te maken, groeit Hendrik Algra. Zijn oren binnen het beeldende gereformeerde arbeiders. Nette armoede zat dan zijn wordt. Maar de gereformeerden doggen inspireren toch haar geloof, ook griezelig haar best om haar te ontwikkelen en om een eigen plak in de maatschappij te krijgen. Ek Hendrik Algra giet op betiet, hij is nog maar 13 hier om het werk op het land. Maar ambitieus als er is, volgt er in de jongensoeren de ene naar de oren studie om leraar worden te kennen. En dat wordt er ek, onder oren aan het Christelijk Gymnasium in Ljouwert. Hij had het ek druk met de Nederlandse Bond van Jongelingsverenigingen op gereformeerde grondslag. En docht zijn best als lid van het Christelijk Friesk Zelschap. In 1934 werd er haatredacteur van een gereformeerde krant, het Fries Dagblad. In de Tweede Wereldoorlog weegt het er heel moedig om in zijn kranten Duitse opdrachten uit te vieren. En hij komt te Skof gevangen te zitten in een kamp in Brabant. Zelfs daar schreeuwt er ook weer verhalen over hokkerwaai de Nederlanders nevens hem inslaan matten. Voort na de oorlog stapt er als politicus de Eerste Kamer in voor de ARP, de anti-revolutionaire partij. Een van de voorgangers van het CDA. Den Jonker schreeuwt er boeken die het vaak gaan over de geschiedenis, zelfs vanuit een gereformeerd oogpunt. In al zijn functies gaat het Algra een soort onzin en kreeg er goos invloed binnen de gereformeerde zuil. Van de jaren 60 aan veroordeelt Nederland in een heel oorlog. Gaandeweg keren de meesten de kerken de recht aan. Ze willen individuele vrijheid op alle terreinen.
politiek, religieus en seksueel. Door dat proces komt er een eind aan de positie van Hendrik Algra. Hij verlangt nadrukkelijk waarom naar de tijd dat de gereformeerden hem uit hutwerkjen en fromme tjerkegong een stevige positie in de maatschappij bevochten. Als de bekende schroever Gerard Reven God delzet als een ezeltje dat er seks mee had wil, spant Algra zelfs een rechtszaak zijn Reven om. Algra verliest. De rechter, de oerhiet en ze staden onder de meeste mensen vinden vrijheid van meningsuitering belangrijker als het opkomen van de eigen zuilen. Algra kan het tij net keer. In 1982, een tijd dat de mensen de kerken massaal verlitten, stiet er